Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Vanavond in Vastelovens is nu het hele speciale Vastelovens pakjes. Wouter Nielissen gaat passen. Ja, Jolien, ik zelf niet, maar loer even achter me. Christa is de laatste handen liggen aan die speciale vastelovenspaksjes. Dus u zal heel goed zien ze niet. Kijk, hij hangen de pakjes die al veerdig zien. Ik krijg ze niet aan. Mini kleine krijgt ze niet aan. De kleine van Christa krijgt die volgens mij zelfs niet aan. Maar voor wie zien ze dan wel bedoeld? Die verloren. En in de optochthal in Hoensbroek werd hel gewerkt. Patty van der Weert is door. En Patty, misschien moest ze met helpen. Nou, ik ben in de optochthal in de Hoensbroek en ja, heel veel wordt er hier haal gewerkt. In ieder geval de puntjes op de i gezet en de ruik zit niet, maar de verfvlog is ontzettend aanwezig. En ja, hebben ze mijn hulp nodig of niet? Dat is natuurlijk de grote vraag. En Niels Rompen viert carnaval in Beringen en dat deed hij met de jeugd van Vreuger. Ja, en noem maar hopen dat die jeugd van Vreuger er dadelijk is. Het is nu nog rustig, maar dat gaat goed komen hier. Hè? Dat geloof me dat het goed gaat komen, hé. Zeker. Het daakt er dus af hier in Beringen. En wie er vandaag in Vastelovens nieuws? Welke stadsprins werd hier naar binnen gesmokkeld? En een stoomcursus nonnenvot te bakken. Dit is het Vastelovensnieuws met Jolien Linsen. Welkom bij Vastelovens nieuws. Vertellen af tot de Vasteloven en dat gaat erg rap. Nog 3 vol dagen om die pakske af te maken, de ijskast vol te laden en aan die wagen te bouwen. En daarom zijn we in de optochthal in Hoensbroek. Patty van der Weert die is door. Patty, collega Vastelovensvierders die hebben vandaag in Den Haag gepleit voor carnaval als officiële feestdag. Wat vingen ze er eigenlijk van in Hoensbroek? Nou, dat ga ik zo vragen, Jolien. Maar eerst ben ik eventjes de prachtige creaties en bewonderen. Kijk eens wie mooi dit is gemaakt. Echt prachtig in detail. Over deze wagen maak ik me nog een beetje zorgen. Ook heel mooi gemaakt, maar er moet nog heel veel gebeuren. En hier wordt ontzettend haal gewerkt. En deze wagen. En ik zie hier ook een heel bekend iemand. Je kent het misschien allemaal, halve finalist van het LVK er dus in. Ja, welkom Patty in de bouwersloods van Herle. Hey, dus ik kan ze niet alleen heel mooi zingen, maar ik kan zo nog goede wagens boeren. Ja, het ziet er weer goed uit dit jaar. Ja, dus, inderdaad. Wat is het thema wat je hebt? Ja, het thema zit er afsteken, dus de Maya-stijl. En we hebben een gebroken thema geef het door, #vastelovend en vergeef het door vanaf de oudheid. Hey, maar wie begint ze nu zo gaat? Het boeren van de wagen, want dat is toch niet zomaar? Nou, we beginnen zeg maar eerst met een ijzeren stellage, daar bouwen we op. Nou, eerst natuurlijk een ontwerp en daarna een ijzeren stellage. Daar komt kippengage overheen, gidsen komen er overheen, wit. En nu zijn we bezig met de verf. Dus ik zou zeggen, Patty, kijk eens, er moet nog zoveel gebeuren. Jolien, ik moet echt gewoon helpen. Nou ja, ik haal het echt prima, geen enkel probleem. Maar Jolien wil heel graag weten, de vraag... Moeten van vrij krijgen met Vastelovens? Moet dat een officiële feestdag gaan worden? Ik vind van wel. Als het kerst een feestdag is, Vastelovens is een feestdag, krijgen we vrij voor. Ik zeg, allemaal vrij met de Vasteloven. Ik vind het ook, Jolien, ik vind het ook. Maar hoeveel wagens staan hier in die hal eigenlijk dus in? Nou, er staan 60 wagens hier, dus van Herle, Groetgenhei en van Gebroek. Mijn god, maar wie gaat je dan allemaal hier naar boeten? Want dat is echt toevallig deze wagen naar boete wil hebben en de rest dit te vuur. Dat wordt zeg maar op zijn beurt gearrangeerd. Heet dat. En dan gaan de wagens gewoon, dan wordt de tractors gestart en dan gaan we zo om zijn beurt naar boete. Een hele tactische manier van, ja ik ga nu verven, ja. Maar ik moet ik wel heel eerlijk bekennen dat ik niet zo ontzettend goed ben in dit. Is dat erg? Ja, het is wel een Vastelovenswagen, dus aan de andere kant als er een spatje op zit. Kijken we wel door de vingers heen. Hey, met hoeveel man werk je aan zo'n wagen? Nou, we zijn met een Vastelovensvereniging van ongeveer 24 man. De hopduveltjes, hoe toegebroken. Dat is er trouwens heel leuk bij zo. Ja, schoen hè, hier zo tussen de teksten. Maar ja, we werken ongeveer met 7, 10 man aan de wagen. En ja, zo is wat er goed komt. Hè. Maar ik zie dich toch eigenlijk alleen met nog een jong hier in de wagen. Was de rest? Ja, volgens mij is de rest het is etenstijd. Dus ik denk dat de rest ook voor de televisiestijd gekluisterd te zitten kijken naar wie weer aan het werk zijn. Dat vinden ze leuk, denk ik. En die denken, nou, die maken er wel wat moois van. Nou ja, ik doe mijn best, althans. Huppakee. Vind je het goed zo? Of, Ja, dat is nog het wet. dat best wel nog echt kritisch, hè? Nou ja, we gaan hier nog eventjes weer, want je ziet het helpt me wel aan het werk.
Maar ik denk dat ik dit niet red voor vandaag. Nee, maar ja, tot zometeen weer, hè, want je komt nog even terug. Ja, dankjewel Patty. We komen zeker terug om te zien welke vorderingen ze hebt gemaakt. Succes en sterkte. De Boeteland-redactie van dit programma is vanmorgen geland in Griekenland. Oktober werd carnaval gevierd, blijkbaar. Boeteland-correspondent Tom Doesborg is op dit moment in Patras. Tom, wat kunt ze ons vertellen over de tradities, de gebruiken rondom het Griekse carnaval? Tom, je zit live in de uitzending. 3, 2, 1, live. Doet het uurtje even, ja? Je bent live. Ja, doe maar. Ja! Ja, wat is ze? Wat maakt die plek bijzonder? Tom. Ja. Patras, ja. Griekenland. Vertel eens gaat over die plek. Jolien? Ik huur dich allemaal. No? Tom. Ik denk dat Gans Limburg met mij erg opgelucht is, want Tom weer terug toe is in Venlo. Prinsuitroepen dan, een traditie die in mysteries is gehuld. En voor het eerst in de geschiedenis van de Vastelovend geven een aantal verenigingen hun geheime prijs, zoals de Flarissen uit de Wereldstad Geleen. Mooi. Dit is zoiets. Dit is zoiets. Dit is zoiets. Ja. Dit is het ook. Doe ik een ciferlig gaan maken. De keep, dat doe ik toch wel als laatste om. Ik ga het vanmiddag nog niet zo, maar de laatste uren, die horen lang. Een beetje tv kijken met de familie, maar ja, het doert en het doert, kan ik zeggen. Dus die wil het zo snel mogelijk, ja, natuurlijk dat podium op. En ja, nog even. Pap en mam, mijn broer liepen op de goed met mij. Door hij zich ook mijn zusterke een gans jaar opgespicht. Dat deed ik jarenlang, 3 dagen en mis maar van plezier. Ik word mij ook nog stadsprins jong, wat wordt mij dat een eer. Iedereen van de familie zei al, ja, wanneer wordt ze een keer prins? Ik zei, jongens, ik studeer in Eindhoven, ik ben nog 21 of zo word ik toen. Doe maar rustig, dat komt ooit wel een keer. En ook voor de elder van de elder nog, voordat ik het überhaupt heb gehoord, toen zei ze nog, word ze dit jaar prins? Ik zei, ik ben bezig met mijn afstudeerproject en ik heb daar helemaal geen tijd voor. En dus meteen al, ja, toen kreeg ik 3 weken later zo een belletje. Ja, doe ik. Veel carnaval te leren, wie fietsen op besloot. Veel carnaval te leren, wie trommelen in de moord. Veel carnaval te leren. Zo op ons letten is. Er zit een stang. Er zit een stang onder. Ja. Ongeveer 15 centimeter hoogte. Ik zal even, als je er niet op let staan, dan lig ik. een geweldige entree. Dat is letterlijk binnenvallen. Ja, dan ligt ze meteen op de grond ernaast. Mocht het lief vragen om te dimmen. En de woorden dat ik bijna moeten komen. 3, 2, 1. Brian Bekkers-Jessen! Breng goed! Dank je. Breng goed! Dank je.
Dat is geweldig. Dat is echt alsof ze op de Ziggo Dome even plat speelt. Maar nu, iedereen gaat helemaal los en ja, die komen allemaal verdicht. Dus geweldig. Echt helemaal top. Verzorgen ze net al hele kleine vastelovensspekjes. Niet voor kinderen, niet voor baby's. Voor wie dan wel? Wouter Nelissen weet het antwoord. Wouter, verlos ons uit de spanning. Voor wie zijn die spekjes bedoeld? Ja, Jolien, ik zit in de hoeskamer bij Christa Hendricks. En Christa heeft een hondentrimsalon. Dus daarmee heb ik het eigenlijk al een beetje weggegeven. Christa, goedenavond. Ja, hallo, hallo. Wat voor honden komen hier normaal? Allerlei rassen, maar vooral tackles. Vooral tackles, ja. Wat kleinere honden. Want op een gegeven moment dacht jij, die honden, ja, die moeten meedoen aan carnaval. Die moeten echt meedoen, want die hebben je altijd vrij. Dus dat kunnen ze wel beter besteden. Ja. En dus dacht jij, ik ga carnavalspakjes maken voor de hond. Ja, ja, ja. Waar ben je nu mee bezig? Ik ben nu bezig met een themapakje, dat is voor de Halloween. Dus het kan ook voor de Halloween, maar vooral voor de carnaval nu. Ja, is het puur decoratief trouwens, die pakjes voor de honden? Of heeft hij ook nog enige bescherming tegen de kou aan? Dat zou kunnen als je ze doet voeren. Maar nu is het vooral voor de fun en voor de hossen. Ja, laten we eens heel even kijken. Hier hangen de pakjes allemaal. Dan valt mij overigens wel meteen op. Dit is toch wel allemaal maatje dwergtackle, of niet, Christa? Ja, dit is maatje dwergtackle, maar ook maatje Shih Tzu, maatje Yorkshire. Maar ze kunnen ook groter. Oké, maar als ik een boxer heb bijvoorbeeld, die heb ik niet, maar stel ik heb een boxer of een rottweiler, dan kun je zo'n pakje maken. Ja, ook voor Berner Sennets en voor hele kleine hondjes. Alles kan. Het patroon is in principe altijd hetzelfde. Nou, ik kan ook verschillende patronen maken, maar vooralsnog is het nu even deze. Ja. Vindt de hond het eigenlijk zelf leuk? Ze voelen hem bijna niet. Hij is heel licht en het is echt voor te hossen nu. Ja. Ja. Nou, dan zitten wij te praten tot nu toe over die carnavalspakjes. Maar het is natuurlijk het leukste om ze even te laten zien. En dan hebben we 2 honden bij ons. Hopelijk willen ze even meewerken. Doortje. Tackle Henk hebben we. Ja. Dit is Tackle Henk. En voor Tackle Henk hebben we natuurlijk ook nog een speciaal jasje. Henk gaat alles even onderzoeken. Henk wil meehelpen. Dat is het baasje van Henk. Is Henk een beetje een carnavalsvierder, Luc? Nou, de baas wel. Ik weet niet hoe het Henk kan Henk normaal de verroetsende zedeleer? Ik heb het nog niet geprobeerd. Okay. Maar ik denk met zo'n pakje aan, wie het nu krijgt, dat er heel veel zin krijgt. Ja. Dit Christa is overigens wel mooi. Zijn ze meteen mooi in koppel, hè, een duo? Ja, ze passen echt bij elkaar, man en vrouw nu. Hè? Ja, ik vind het overigens wel niet echt het meest masculine pakje voor Henk. Dus een beetje genderneutraal pakje, of niet? Ja, Henk is ook geholpen, dus dat komt er wel weer goed. Dan mag het, goh. Een grote borstomvang, dus deze zouden ook een maatje groter moeten maken. Oké, maar dat kan wel dus? Dat kan zeker. Ja. En de honden, ze lopen hier trouwens al de hele middag rond met die pakjes, vinden het hartstikke leuk, zijn nu een beetje onwenigheid bovenop die tafel, maar ze zien wel enthousiast. Ja, trouwens, Christa, wat die betreft, moet carnaval een officiële vrije dag worden? Ja. Ja? Ja. En wat die betreft, Henk? Henk zegt oké. Vrije dag. Hey, jongens. Ja, zeg maar ja, Henk. Zeg maar ja, Henk. Zeg maar ja. Ja, dat is het met dit. Ja. Ja, dankjewel Henk en Doortje en Wouter Nelissen in Kerkroo. In Beringen vindt op dit moment het Jeugd van Vreugerbal plaats. De naam zei het al, een bal voor de gaat oudere medemens. En Niels Rompen is door. Niels, is het al gezellig in Beringen? Nou Jolien, er is net een bus gestopt. 2 bussen mag ik wel zeggen. En er stapte 90 lui uit, helemaal verkleed. De jeugd van Vreuger, van Beringen. Die zijn allemaal hier, hè, Vorst. John de Tweede, dat is niet groot, hè. Volle bak nu, hè. Ja, nou is het volle bak. En Pastoor heeft net het eten gezegend. Dus de mensen kunnen nou lekker gaan eten. En tegen of 8 gaan we de buun vrijmaken. En dan hebben we een heel aantal leuke acts voor die mensen. Jeugd van Vreugerbal, wat is dat dan? Ja, de naam zegt het misschien. Ja. Nou, het is inderdaad, we vieren de vastelovend voor iedereen. We gaan mee naar de crash toe met de kindjes. Maar we vieren dus ook een schone avond, een bonkte avond met mensen die wat meer op leeftijd zien, inderdaad. De jeugd van Vreuger. We gaan straks kallen met de jeugd van Vreuger, maar John, rukt zich gaat dan weg of niet?
Ja, daar is weer een vlees, maar doe ruiks naar nonnenvotten. Ja, wie zou dat toch kennen? Je hebt de hele dag nonnenvotten staan bakken met de cameraman in Maastricht. De brouwer is hoofdwekker niet te zien, dus je nog maar een zin. Vero zien we begonnen en we draaien gewoon, de komende dagen draaien we gewoon door. Ja, tot en met zondag, van maandag hebben we een vrije dag. Het is net als Kerstmis ook. Het is een tijd boes naar toeliefs en het is ook mooi als het weer om is, als we het weer hebben gehad. Ja. En doorwerken denk ik ook. Volle bak. De brouwer is hoofdwekker niet te zien, dus je nog maar een zin. Goed, genoeg gefeest, althans voor dit moment. Want nu word ik echt aan het werk gezet om voor nonnenvotten te maken. En wie dat is de chef nonnenvotten van Maastricht. Heb ik me laten vertellen, wie lastig is dat eigenlijk? Nou, het is eigenlijk niet zo heel lastig als je het kent. Maar alles wat ze kent is niet heel lastig. Gewoon met wat ik doe, hoef ze alleen maar na te doen. We beginnen één handje in het midden, het begint te rollen tot er lang genoeg is. Nou, dit is ongeveer lang genoeg. Dan pak ik hem om. Dan draai ik een lus erin. Het is dus, even kijken, zo, ja? Ja. Dan pak ik de links op, dan draai ik onder de rechtse door. Dit warm al. Zeker voor de eerste keer helemaal als je niet nu slecht. neerlegt zo, dan zul je... Ja, ja dan trek ik er een beetje terug. Nou goed, en nu nog een stuk of 15.000. De brouwer is hoofdwekker niet te zien, dus je nog maar een zin. Als geen weer niet is, drink je weer een. Zo, een hele dag werk hier bij de bakkerij. Tom, wie heb ik het gedaan? Ja, fantastisch, Niels, echt. Chapeau, Midas is helemaal wegvaardig. Dat is flink gezwet, maar het is goed gelukt. Je kan nu ook hier meteen aan de slag. Je kunt meteen aan de slag, maar eerst proeven. Eerst proeven. Dik ook een? Ja, zeker, zeker. Nou, het zeker dan smakelijk hè? Fijne vastelavond. Fijne vastelavond. Nou, proost, dat ik het klaar maar weg. Wauw, lekker. Niet te vettig. Precies goed. Heerlijk. Ja. De vastelovendspekjes voor hun van Christa uit Kerkro hebben de afgelopen minuten voor een rage gezorgd. Online verschijnen er op dit moment tientallen imitaties. Voor carnavalsartiesten ligt de lat hoog. Ze moeten zich namelijk steeds weer blijven vernieuwen. Marleen Rutte deed dat op haar eigen manier. Zo blijkt uit beelden die vandaag in het bezit zijn gekomen van de redactie van L11. De nieuwe choreografie is voor het eerst te zien op de statie aanstaande zaterdag. Vanwege uw verweldigend succes stoppen we per direct met de culinaire rubriek van Emil Sarkovic. Hij is weggekaapt door 24 Kitchen en deze zender had alle rechten van L1 overgekocht. Vanaf morgen is Emil landelijk te bekijken. En dan gaan we weer terug naar Hoensbroek, terug naar Patty. Die is zich daar in het zweet aan het werken om de wagens door te verven. Tenminste, dat was ze net aan het doen. Patty, best al een beetje opgeschoten. Nou ja, ik heb er dus eventjes gelaten door bij zijn wagen, want ik wil gewoon alle moois zien. Ze hebben het echt zo ontzettend mooi voor elkaar hier op Toghal. Moest eens kijken wieveel lampjes, 50.000 lampjes in er verwerkt. In deze wagen bijvoorbeeld. Dit vind ik ook ontzettend mooi gemaakt. Dat wil ze toch gewoon even zien. En kijk eens hier. Dit vult toch een beetje wie toeskomen. Kijk eens hier. Wie mooi dit gemaakt is. Hey, die is wel heel erg goed bezig. Wat best ze allemaal aan het doen? Dit moet ik plakken met een soort verf, zodat het mooi eruit gaat zien. Is het ook een beetje dat als het gaat regenen om het tegen te houden dan? Dat het niet door elkaar gaat lopen? Ja, zoiets, want anders gaat vlek in zitten. En wie heeft jou die opdracht gegeven dan? Ome Danny daar. Ome Danny? Ik ga ome Danny gewoon eens even zoeken. Ome Danny? Ome Danny, dat... Oh, en waar zit Geer dan? Doe de lampjes eens aan. Waar zit Geer dan? Ik ben Marco. Marco, jij zit ontzettend haal bezig. Jij hier met van alles nog klaar te krijgen. Wat moet je nog doen? Want er ziet er ontzettend chic al uit. We zijn wiet in de richting. We zijn nu eigenlijk de finishing touch doen, maar we zijn wiet klaar.
De finishing touch, ik ben nu al onder de indruk. Ja, nou, mooi, dank u. Mooi compliment. Maar ik zie door het moois bewegen, hè? Is er nog meer wat er kunt? We kunnen deze camera kunnen we nog bedienen. Als je op de wagen staat, die kan dus zwaaien met de camera over het publiek in. En we hebben nog die kleine klapbordjes en verder rest, ja, de lampjes, dat is het enige wat van. En daarachter daar komt een heel decor. Dus mijn neef is daar het schilderen nu. En dat wordt echt een eye-catcher. Ja, ik moet echt heel eerlijk zeggen, ik sta met open mond te kijken wie prachtig dat dit gemaakt is. Wie lang zit je er met bezig geweest? We zijn vorig jaar in september zijn we weer gestart met het bouwen van de wagen. Tot nu. Vorig jaar september? Ja. En is het dan dat je er toen hebt bedacht, toen dacht je van, goh, ik wil eens een keer meedoen met de optocht? Of? Nou, de vereniging is al langer. Alleen ik ben nu voor het eerste jaar erbij gestart met mijn zoon. Maar de rest is al sinds 1989 al actief met deze wagens. Ja, nou ja, ziet er echt fantastisch uit. Nu ben ik natuurlijk ook heel erg nieuwsgierig of ik ome Danny nog kan vingen. Ome Danny zit om het hoekje, kom eens even met. Oh, de cameraman kent niet met ome Danny. Ik ben eens even Ome Danny. Ome Danny, kom eens even hier. Wat bent u allemaal aan het doen? Dit ziet er wel heel professioneel uit. Airbrushen. Dit is allemaal geairbrushed, vandaar dat het zo mooi uitziet. Ja, dat maakt het een beetje natuurlijk. Waarom heeft u daarvoor gekozen en niet met de hand schilderen, zoals er dus in daarachter is en doen? Ja, allemaal een beetje veranderen. Wij gaan met de tijd mee, dat wil ik dan niet zeggen. Dat het niet altijd het traditionele, maar wij willen anders zijn dan andere verenigingen. En u vindt het volgens mij ook heel belangrijk om dit door te geven aan de jeugd? Dat is het allerbelangrijkste, ja. Want u heeft hem meteen aan het werk gezet. Ja, kleine jongens worden grote jongens en grote jongens kunnen dan mee helpen bouwen. Ja, absoluut. Ja, ik heb net ook al mee geholpen hè, met bouwen. De vraag van Jolien van vandaag is, moeten wij vrij krijgen met de vastelovend? Moet het een officiële feestdag worden? Ja, 1 dagje vrij extra, dat zou niet verkeerd zijn, denk ik. 1 dagje, nou dan bent u toch wel heel snel tevreden. Ja. Zullen we het er doorheen krijgen, denkt u? Ja, we gaan het er doorheen krijgen. Van Gondel gewoon voor. Jolien, het is fantastisch hier. De wagens zijn echt fantastisch mooi in detail gemaakt. En de weg zit, hè, van wat we gewoon vrij krijgen met de vastelovend. Ja, het is duidelijk. Dankjewel, Patty. Gewoon weer snel terug naar Beringen. Niels Rompen, daar wordt vanmiddag nonnenvot aan het eten. En ik hoor net van de regisseur in mijn oor dat hij alweer aan het eten is. Niels, hebben ze het lekkers door op het Jeugd van Vreugerbal? Ja, Jolien, de tafel staat vol. En ik moet eigenlijk eerlijk zeggen dat Jeske, dat gaat ook echt met de minuut al strakker zitten. Maar dat komt misschien van die nonnenvotten van toen net. Maar we zijn bij het Jeugd van Vreugerbal, Beringse Kuus. En ik zit hier me toch naar even 2 Beringse Kuus, dat mag ik wel zeggen, hè? Nee? Ja, Beringse Kuus, ja. Wie oud zit je als ik vragen mag? Ik ben 79. Jeugd van Vreug. Ik ben echt nog, ja, echt van Vreuger. Ja. Als ik mag vertellen, ik ben Vreuger op 10 jaar secretaris penningmeester geweest van de carnavalvereniging de Beringse Kuus. Dat is net in die periode geweest toen we Beringen zelfstandig wordt. En daar hebben we dus een hele goede dingen met opgebouwd. Ik kan me nog herinneren dat we op een gegeven moment de avonden die in een patronaat zogenaamd vroeger, dat er in feite allemaal de mensen kwamen. Dat was een en al grote familie in Beringen. En in de afloop was het altijd zo. Ik was secretaris penningmeester, dus de centen enzovoort, dat moesten ook allemaal opgevangen worden. Dat deed jij eigenlijk allemaal? Dat deden we allemaal. En op een gegeven moment, ging goed ook altijd? Dat ging prima. We gingen s'nachts om 3 uur met een emmer geld gingen we naar huis heen. Ja. Ik werkte toevallig op een bekende bank toen in de plaats. En daar wordt het dan daags en 's middags wordt het uitgestald, want dat was allemaal naad. En het zonste was dat op een gegeven moment de mensen die in feite eigenlijk ja, goed in de zaal enzovoorts met gedaan hebben enzovoorts, die waren er daags ook weer. Ja. Het was één grote familie. Een grote familie. Gewoon heel even naar de andere Beringse Kuus. Sjaak, ja, wat zit er eigenlijk op het menu vandaag hier? We hebben hier zoals gezet. Ik ben hier voor de camera even kan vastleggen, dus een etentje. En dadelijk dan kregen we een paar scènes van de bonte avonden die al plaatsgevonden hebben. Een herhaling daarvan. En ik neem aan dat er nog een buurtsmiddel bij komt. Het ziet dat Pierre Knoops komt. Oh, dat zou kennen. Dat zou kennen. Dan heet het een goeie. Dus dat is ook een van Vreuger. Ja. Maar even, heel even, ik zie alleen maar koffie op de tafel staan. Geen beer? Is dat niet meer bij Jeugd van Vreuger? Die drinken niet meer?
Nou, dat moet je niet zeggen, want dat zijn we nog niet zo gemakkelijk verlierd. Ja, heel even tot slot, Lei, daar wil ik ook nog vragen. Carnaval, vrije dag of niet? Hoeft voor mij niet, maar vroeger al niet. De mensen die gingen carnaval vieren als het aan de orde kwam. Dus ja goed, tegen de dagen willen ze alles wat in feite eigenlijk subliem in de merk ligt, willen ze iets extra's van maken. Maar dat hoeft voor mij echt niet. Nee. Maar wel de jeugd van vroeger bal. De jeugd van vroeger. Dat blijft gewoon bestaan niet. Als hij gaat te doen is, dan zien we er. En daar hoor je wat zo gaan. Precies, en ik hoop dat het nog lang goed gaat. Ja, nu gaan we toch wel gaat eten pakken, hè? Want we zitten hier de hele tijd gewoon zonder eten. Goed. Smakelijk ik rij nog. Ja, Niels, dankjewel en laat het dich smaken door. En neem nog een broodje met naar Maastricht. Ja, vastelovensartiesten hebben er allemaal een mening over, want verdenken ze allemaal te kennen. Maar is dat ook wel echt zo? Want wat doen ze bijvoorbeeld de rest van het jaar, wanneer het geen carnaval is? En wie verdienen ze de kost? Vandaag de zangeres in Limburg die elk woord perfect uitspreekt. Vies? Is die vies? Wat is dat eigenlijk? Camera. Een camera. En die doet flits. Flis. Flis? Flits. Flis. Wauw, super. Ik ben logopediste. En dan ligt het puur aan de cliënt wat de hulpvraag is, hoe dat we aan gaan werken. Dus met kinderen met auditieve verwerkingsproblemen gaan ze oefenen dat ze zinnen kunnen onthouden. Mensen die stotteren, volwassenen die een herseninfarct hebben gehad, die ze op noemels leren kallen, maar ook hakken plakken met kinderen van groep 2 natuurlijk. Hakken plakken? Ja, bak. Heel veel mensen zeggen van, als ze dan huren dat ik logopedist ben, dan zeggen ze van, oh, dat is heel goed angst. Maar in mijn ogen is dat juist helemaal niet angst, want ik ben ook de hele dag bezig om mensen te entertainen, om mensen zo te krijgen dat ze toch weer oefeningen doen, en zeker de kleine kinderen. En ja, hetgeen wat ik op de bühne doe, is eigenlijk ook gewoon alles uit de kast te holen om maar te proberen om mensen te vermaken. En ik denk wel dat het elkaar versterkt. Deze nacht is te kort om te slopen. En ik nog wagen weer open. Weer wel te rusten nooit. Deze nacht. Er zijn ooit mensen die pas nog 3 keer durven te vragen van, goh, ik moet dich toch eens gaan vragen. Dit best toch niet. Dat kreeg ik natuurlijk wel eens terug. Er zijn ook momenten geweest dat mensen binnenkomen. Wow, waar had je al gehoopt dat we wie dicht horen? Ja, dat is voor mij natuurlijk dat ik denk van, wieso? Waarom denk je dan dat je bij mij moet komen? Want dan haal je de link gewoon ineens gelach. Zoveel kaarten. Ja, echt wel. Ik heb het extra moeilijk gemaakt. Zodat ik kan winnen. Marleen is eigenlijk gewoon heel gewoon. Ja. En het gaat natuurlijk wel eens regelmatig over van, god, ben je mee bezig of hebben ze al een kostuum in een pakje? En maar verder is ze bezig met logopedie lesgeven. Maar het komt er wel steeds wel een beetje in terug, ja. Een vliegtuig. Oh, en een ballon. Die heb je niet gezien, hè? Oh nee, 2 ballonnetjes. 2 ballonnetjes. Wow, hoor je dat, mama? Ja, dat ging echt wel. In de studio weten ze precies, oh, dat komt Marleen weer. Ik vind verstaanbaarheid gewoon, dat is bij mij prioriteit. Als ik een liedje niet kan verstaan, dan vind ik het bijvoorbeeld al niet leuk. En ze weten gewoon dat ik daar heel erg op gehaaid ben. Dat het gewoon te goed uitgesproken moet worden. En als het niet perfect is, ja, dan is het gewoon niet goed. Dan moet het opnieuw. Belen naar achter. Oh! Chichiwa. Let op je tong. Chichiwa, chichiwa, chichiwa. Ja, mijn werkdag is geslaagd op het moment dat, ja, als je merkt dat hetgeen wat ze duist en hetgeen wat ze probeert te leren, dat dat ook toegepast werd en dat het lukt. Ja, dat is geweldig. Op het moment dat Suus het dan voor de eerste keer zo'n letter goed ziet, wow, dan is er echt een uitbarsting van energie en dan wil ze weer dansen en ja, dat is gewoon leuk. Wij gaan samen in een drinkje, maar waarom in meneer? Die is niet nog maar één,
Want ik ben nog lang niet zo... Ik ben niet van die kleine, maar van die grote pottenpeer. Bedankt en tot volgende week. Hè. Doei doei. Ja, niks is zo veranderlijk wie het weer moeten voor nu rekenen op regen, op hagel, op storm, op een stralend blauwe log met carnaval. We weten het niet en dus vragen we het aan onze weerman. Zij stelen, Zijs, wat is de verwachting voor de vastelovend? Ja, Limburg loopt warm voor de vastelovend en ik fiets me warm voor, omdat ik het koud heb op de fiets. Want het is best wel koud vandaag. Ik film me overigens hands-free, dus geen klachten dat ik me ga filmen ben met het mobieltje, want hoe zien die handjes? Hier zien die handjes. Dus dat komt helemaal goed op de fiets en ook met de vastelovend, met het weer. Wat zaterdag is denk ik wel droog, zonnig een beetje in de regen en dan of wat sneeuw. En dan hebben we maandag en dinsdag veel zon, op een bui nog droog, wel in een kooie windje met de vastelovend, zoals vandaag hier op de fiets. En tenslotte de vastelovens weerspreuk. Fietsen we op de vastelovend op de warme bandjes, dan vullen ze nadigheid in de Polonaise, want dan krijgen ze losse handjes. En nu in de demarage naar Brokense, want dinsdag is door Tour de Brokense. Daar gaan we. Deze pas op hè, op die fiets met die telefoon. Dit wordt het vastelovensnieuws van woensdag 8 februari. Deze uitzending werd 11 keer herhaald en morgen zijn we er weer om 5:06. Tot morgen. Ging goed. Ja, is leuk hè? Twee stuks. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.